Triest. Te slot voor woorden. Beschamend. Marzo van Eyck van Tattoo Shop Tattoo 22 in Alkmaar voelt zich in de steek gelaten. Terwijl andere ondernemers financiële steun van de overheid krijgen in verband met het coronavirus, krijgt hij geen cent. Het vak van tatoeëerder valt niet onder die regeling. De overheid die erkent ons beroep blijkbaar niet. Die is ons liever kwijt dan rijk. Wat, je hebt een aanvraag gedaan, maar nul op het orkest. Ja, en je kan bellen met ze wat je wil, maar elke keer is hetzelfde antwoord van jullie staan niet in de categorie in het rijtje. En voor Van Eyck kan dat wel eens de doodsteek betekenen. De zaak is namelijk gesloten en hij moet wel gewoon zijn huur en vaste lasten betalen. Het water staat hem aan de lippen. Nou, wat dat betekent, het betekent dus gewoon dat je alles kwijt gaat raken. Alles waarvoor je hebt gewerkt. Ik bedoel, we draaien nou 11, 12 jaar hier in de binnenstad. En je raakt gewoon alles kwijt. Overal waar je keihard voor gewerkt hebt, dat wordt je afgenomen. Maar dan ook echt afgenomen. Want ik bedoel, de overheid die komt niet met steunmiddelen helemaal niks naar ons toe. Ja, dat zegt nogmaals, je kunt die uitkering die keer dan aanvragen bij de gemeente. Maar daar ben je niet mee gered. En dus hoopt hij dat het kabinet de lijst met beroepen die in aanmerking komen voor een tegemoetkoming wil verruimen. Zoals het nu gaat, is het niet eerlijk. Ik bedoel, de overheid die legt je ook regels op. De overheid die wil dat je betaalt voor je vergunningen en weet ik het allemaal. Daar kunnen ze wel mee komen. Maar ik bedoel, nu we hulp nodig hebben, dan zie je ze niet. De overheid beslist in principe over leven en dood. En de een wel eten, de ander droog brood.